Een coalitie, meer politiek nieuws. Vorige week hebben 2 parlementariërs van de PNP, Gwendal Merselina en Sheldry Ossepa, meegestemd met een motie die door de oppositiepartijen was ingediend. En dat ging om de verzoek om de Stichting Overheidsaccountantsbureau SOAP onderzoek te laten doen naar het proces dat is gelopen om een nieuwe operator voor de raffinaderij te vinden. Die motie heeft het niet gehaald. Maar het feit dat de 2 parlementariërs met een motie van de oppositie hebben gestemd, heeft bij coalitiepartij MFK kwaad bloed gezet. Vooral omdat het niet de eerste keer is. Er is al vaker veel gemor geweest over deze 2 parlementariërs. Die zeggen zelf volgens hun geweten te hebben gestemd. Dat hoeft niet altijd via de politieke lijnen te zijn. Maar vandaag gaat de MFK intern vergaderen over de situatie. Omdat de vorige keer door de MFK is gezegd, dit tolereren we niet meer. Het is nu wel gebeurd. Wat gebeurt er met de positie van de MFK? Dat moeten we in de gaten houden.